We hebben overleg gehad. Ja. Wij denken dat we het geregeld hebben. We hebben samen met de gemeente Eemsmond overlegd dat er in ieder geval een tijdelijke opvang geregeld is voor nu, morgen. Gedurende in ieder geval een termijn van 2 weken. Daar kunnen ze eerst op stal. Ze kunnen daar ook af en toe naar buiten. We willen graag die 2 weken dan gebruiken om vervolgens te kijken wat een meer permanente oplossing op een langere termijn zou moeten zijn. Maar voor dit moment lijkt ons dit, met het oog op de andere maatregelen. Ik begrijp, het is al 4 uur geloof ik. Dus of, 20 over 4. 20 over 4, ja. Dus het, werkt de wet nu eenmaal, hè, dat ik voor die tijd moet hebben, omdat ik morgen om 10 uur gewoon weg ben. Ben je hiermee geholpen? Ja, weet ik niet. Ik zou gemeente bellen. Ik bel je straks nog even. Ik bel in de auto, bel ik gemeente even. George Midden, dat denk ik, heb je meegevraagd of meer burgemeester? Nee, George ook. George, ja. Oké, nou, dan bel ik George wel even. En dan hoor ik hem wat hij zegt, maar daar hebben wij die oplossing die hij had. Ik weet niet of dat dezelfde is. Maar je mag hem met hem bespreken. En met een, om dat hier te doen lijkt me ook niet zo verstandig. Nee, maar dit lijkt ons in termen dus, van... En dan bel ik jou straks even ja. Van... als dat... nou ja, voor beide kanten even lucht geven misschien. Maar dat proef ik jou uit jouw bewoording. En dat je wellicht misschien een oplossing kan vinden in die 14 dagen. Ja, ik denk dat je hiermee in ieder geval nu even een goede oplossing hebt in termen van het opvangen van de paden. Hè? In plaats van die hele rigoureuze maatregelen. Ja, maar dat is ook de enige mogelijkheid. Maar ik kan er moeilijk mee bij de weg gaan staan. Hè? Nou, laten we afspreken. Ik hoor dan graag zo snel mogelijk. Kunnen we dat in gang zetten? Zo direct. En dan ligt de heer Koelmaai ook in meer van wat jij tegen mij gezegd hebt. Ja. Ik heb het voor straks nog even besproken. Ik zei, nou ja, ze zijn in overleg. Dus ik weet niet wat eruit komt. Wie niet weg, wie niet wint, zeg ik dan altijd. Maar zo heb ik toch wat erin gestaan. Ook naar u toe. Nee, hij is op de eilige. Ik heb nog even een vraag, als ik mag. Dit is wat betreft het probleem met paden. Ja. Straks dakloos. Hoe zit het wat betreft de schade afhandeling? Ja, daar hebben we het binnen over gehad. En dat gaat gewoon verder op het proces wat we hebben ingezet. En wat ook hebben we overleg over gehad. Dus dit gaat puur om de paden. Daar was nu de actie op gericht. Dus de rest loopt gewoon via de advocaten zoals dat wel is ingezet. En ja, nou ja, het was niet alleen de paden. Wij hebben dit in overleg gedaan. En het was niet alleen met de paden, maar ook met het oog op hoe jullie met peduperen omgaan. Dus nou is richting gewoon faillissement. Laat het er maar op aankomen. Ja, wat betreft de schadeafhandeling, hoe loopt het af met familie Braam? Ja, maar daar hebben we binnen een gesprek over gehad. We hebben aangeboden om het gesprek nog met de advocaat verder door te zetten. Nou, dat liggen we te ver uit elkaar. Dus daar hebben we met elkaar gezegd dat het zo is. En dan gaan we het proces verder zoals dat is afgestemd. Dus dat is waar we vanmiddag binnen overleg over hebben gehad. Het probleem nu was de paden. Nou, daar hebben we nu deze actie gedaan met de gemeente. En de rest gaat verder via de ingezette procedure en nou, laten we daar kijken hoe dat verder afloopt. Maar is de insteek vanuit de NAM, hè, richting gedupeerden, want kijk, we weten allemaal hoe het werkt. Is het wel dat er gewerkt wordt richting een nette afhandeling van deze schadegeval of loopt het zo hard dat we hier straks weer een keer staan? Nou, maar nu ga je een aantal dingen door elkaar halen. Dus we hebben hier vanmiddag te maken gehad met de heer Braam, die is hier met zijn gezin. We hebben een gesprek gehad, daar ligt een persoonlijke situatie en je weet, elk geval is anders. En daar liggen een aantal feiten die met elkaar hangen. Daar loopt gewoon een procedure, daar gaan we mee verder. Hebben we met elkaar afgestemd. Die paden hebben we nu opgelost, kort termijn probleem. En het hele vraagstuk, ja, daar weet je zelf als antwoord ook van. Dat is vragen naar de bekende weg. Dan verschillen we van mening hoe dat gaat. Er zijn gewoon een aantal stappen. De NCG speelt daar een rol, CVW speelt daar een rol. Wij denken dat we dat op een nette manier doen. En dat we daar van mening verschillen, dat is duidelijk. Maar dat is even voor nu niet de situatie waar we hier vandaag mee waren met de heer Braam. En daar hebben we volgens mij nu, waar we nu kunnen handelen, de juiste oplossing. Ik neem even contact met gemeente Eemsmond op wat hun idee daarover is. Want ik wil liever, daar hebben we al eerder over gesproken. Dat was geen oplossing. Dat het dezelfde is, wij hebben die tijd nodig om die zaken goed door te spitten. Nou ja, dan, overleg heb ik Koelmaai, want voor mij is natuurlijk, ik sta hier bij jou, maar het doet mij natuurlijk heel veel. En neem even contact met Koelmaai op en zoals jij dat aan mij, en wat eventueel de bedoeling is, ik bel eerst, gemeente Eemsmond, bel Sjors hebben.
hoe het nou precies zit en hoe hij er ook tegenaan kijkt, als het überhaupt zin heeft. En dan wil ik jou persoonlijk dat we daarmee geholpen zijn bij de kerk. Maar dat komt eigenlijk opnieuw. Oké, dus ik krijg vanmiddag een belletje van je. Gezien de tijden. Ik ben als jongen zometeen direct. Okay. Als jij dat zelf even, zoals jij dat mij zegt. Ik wil hem dat best even vertellen. Als je dat mij vraagt. Ja, als je dat wil doen, heel graag. Ik heb ook wel gezegd, misschien. En als je dat zwarte piek krijgt. Nou ja, dat moet Koelen mij verder. Dat is ook een kwestie weer van vertrouwen. Maar, als jij met Koelemaai in contact wil opnemen, in de situatie hem uitlegt, ik ga Charles bellen. Zoals jij dat zegt en hoe hij dat ding aankijkt. Ik heb met Charles al meer dan een jaar contact met hem over mijn zaak. Jullie die ruimte nodig hebben om wellicht iets te bedenken of weet ik wat, dan is dat wellicht een oplossing. Lukt dat niet, dan houdt ze gewoon op. Maar ik heb jou aan, maar dan moet ik nou ook gezien de tijd druk. Ja. In ieder geval bedankt voor het gesprek. Ja. Ja, jij ook. Sterkte. Ja, goed. Even opletten. Ja. Ja, dat is wel weer op, ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, de mensen moeten hem mee behaven. Ik heb geen zin meer. Dat gaat helemaal goed. Ja. Maar hem zo proberen net je mogen te doen. Dat is niet voor. Maar goed, wij gaan al. Kom. Nou, wij die afspraak even bevestigen via mail. Joep, mooi. Dit is geen oplossing. Nee, hè? Maar ik heb George bellen, dan moet hij wel een ander bedrag hebben. Maar dat op die stalen voor zijn en is. Ja, hij heeft dus gezegd, maar hij heeft ook heel erg nodig om dit op te lossen. Maar dat wil ik voor Sjoerd weten en ook voor Koelemaai, waardoor ik bel me even kort. Ja, maar nou zit het nog met financiële oplossing wat betreft scholen en zo. Nou ja, dat is dus, zij hebben die tijd, willen ze hem kijken als hier een oplossing is, zo ik die vrijdag om ook al gekregen. Ja, maar ondertussen gaat de rest wel deur, hè? Ja, nou ja, doe ze nou dan mee. Ik bel nog als het wel een fijne oplossing is. Als het een oplossing is, bel ik al. En dan is dat ook voor een duur, ook voor een beetje. Nou, wie loopt niet zo. En wat dat is gewoon oplossing. Maar dan moet ik ook even meer verkopen. En door, kijk, dat is gewoon de mooie. En, zijn we hier laars? Ja hoor, gewoon bij slaapboom laars. Ik hoor die zomaar rommelen, maar ook de zon, hè? Is goud. Ik heb er nog niet zo vertrouwen in. Nee, dat is ook niet, jong. En wat Chantal ook zei, hè, zorg dat je alle ballen zwart op wit kriegt. Maar doe kist ze nooit vertrouwen. Die stond ook hier, hè? Dus, en hij moet koelen, maar dus ik ben koelen, maar. Ja. Chantal? Hij loopt nog steeds, ik zet hem nog stop.